Op de Waddeneilanden, ja, je moet meer kosten maken om daar te kunnen leveren. Maar de concurrentie is, net als op de Wal, eigenlijk moordend. En dan zie ik daar 3 verschillende trucks staan van 3 verschillende leveranciers. Ja, soms erger ik me er wel aan, alsof een logistieke dienstverlener voor zijn plezier met lucht in zijn bestelwagen of zijn vrachtwagen gaat rijden. Nee, het model van een logistieke partij is juist om het zo efficiënt mogelijk te doen. Ik ga nou rijd straks naar Hol toe naar de boot. Dan gaan we 6:15 de boot op. De transport van goed door Nederland wordt door het algemeen zo efficiënt mogelijk dienen. Maar dat systeem is net betocht op de dynamiek van het waard. Hoe maak je dat dwarsem? We gaan van de morgen betiert op een paard met Jeroen van der Linden. Hij zult de horeca op het Amelon van Jen van Nijgwoord. Ik ga nou rijd straks naar Hol toe naar de boot. Dan gaan we 6:15 de boot op. En dan een klein uurtje varen meestal. Dat we nest aankomen. En dan gaan we richting Ballen en Holm op Ameland. Nou ja, op zondag en maandag wordt er dus 's nachts gepikt, orders gepikt. De rest van de week gebeurt gewoon overdag. Ja, wat de klanten bestellen dan, die kunnen tot 9 uur bestellen. Dat moet allemaal, gaat allemaal in het voice picking systeem. En dan rijden de jongens hier door de gangpaden heen. En die verzamelen alles. En wat we hier niet op voorraad hebben, dat komt uit Ede, de groenteboer uit Ridderkerk. En dat komt allemaal 's nachts binnen en dat moet allemaal bijgevoegd worden. En het wordt allemaal op klantniveau wordt allemaal neergezet. Dan kan de chauffeur zo gaan laden. De chauffeur schuift in de auto en dan gaan ze het uitrijden. De romp op de schepen is maas net zo groot, omdat alle leveranciers maas betiet leveren willen. We moeten al een heel jaar van tevoren moeten we reserveren. De reservering voor aankomend jaar die moeten voor 1 oktober indienen en dan kijken we wat we krijgen kunnen voor vroege boten. We hebben dit jaar veel met de Ridder de Vries gedaan, omdat wij 1 boot 7:15 hadden en de rest dan om 9:30. En dan zijn we te laat op het eiland. En Ridder de Vries had wel ruimte op de boot. Dus zodoende is hier komen laden en dan zetten we het op het eiland. Bij hun zetten we weer over in onze auto. Maar puur om op tijd op het eiland te zijn. Planner Peter is heel praktisch. Dat het net kind zat het mat, maar zat het kind. Liever met eigen auto over. Ja? Vroeg, ja. Dan heeft de koelketen ook zo min mogelijk onderbroken. Het gaat hier rechtstreeks door de vries en de koeling in de auto. Dat moet eigenlijk zo kort mogelijk onderbroken worden. Collega-chauffeur Jan hier van de Monnewekker om voor jou roeren steen. Dan hopen we voor jou weer terug te komen van boord. Ja? Ja. Zo zijn we een kwartier van het Rijn halen, maar dan gaan we van de weg terug hierheen naar Drachten. En van Drachten gaan we weer lossen en dan gaan we naar huis. Ja. Dat is gauw een uur of 6, kwartier of 7. Het is nu 6 uur maand, hebben we met de boord van Katirosan helien. Het is wel eens een keer heel krap geweest. Toen reden we altijd nog met 1 auto op het eiland. Ja. Zo jaren geleden. En toen was het wel een beetje krap hoor. Toen heb ik hem net aangered. Voor het nieuwe vervoersconcept van Wagenborg is ook de Rijksuniversiteit Grenzen schakelen om een logistiek onderzoek te doen. En wij gaan kijken naar hoe de transport richting en op Ameland toekomstproef kan worden gemaakt. Ja, de jongens, Joris en Ivar, die zijn op pad gegaan op het eiland en op de landzijde. En die hebben met allerlei logistieke dienstverleners en andere betrokkenen in de logistiek gesproken. En ze hebben data ontvangen over wat er zoal op de veerboot naar Ameland staat. Zowel aan passagiersvoertuigen als aan logistieke voertuigen. En daarmee zijn zij aan de slag gegaan om al die informatie te analyseren. Nou, het zit erin. Nou, zo lekker naar de boot toe. Ja. Mijn vader die werkte toen de tijd nog, zaten ze nog in Oostwolde. Dat heette nog Bootsfrieters, dat is al heel lang geleden. Dus toen ging ik altijd wel eens van het zomer met mijn pa mee op de auto. Ja. Nou ja, dat vond ik altijd hartstikke mooi natuurlijk. Ja. Zoals de meeste kleine jongetjes op zo'n grote auto met pa mee. Dat is hartstikke mooi natuurlijk. Mijn vader inmiddels niet meer, maar... Dus toen, zo is het eigenlijk een beetje gekomen allemaal. Dus iedereen kent mijn vader ook wel op het eiland. Zeg, dat kleine mannetje. Altijd lachen. Je vader is een klein mannetje? Ja, dat is klein, die is nog kleiner dan mij. Ja. Dus, iedereen kent hem daar. Bij Jeroense Werkjouwer staan nu al meer elektrische vrachtwagen in bestelling dan dieselauto's. Ik heb nog nooit met zo'n ding gereden, dus eerst maar eens kijken hoe dat is. Heb je sowieso veel in die binnensteden nou, hè. Nou, en op de eiland natuurlijk met al die natuur en ja, dan wil ze natuurlijk ook minder fossiele brandstofauto's natuurlijk hebben. Dat je toch op elektro overgaat. Maar rond 2030 is wel de verwachting
dat ook de Waddeneilanden zero-emissie worden. Nou, en daar liggen dan ook wel weer kansen voor ons, denk ik. Want wat ik net zei, de kleinere leveranciers, de visboer, de kaasboer, de groenteboer. Ja, ik weet niet of die klaar zijn voor zero-emissie vervoer. Nou, en daar zouden wij natuurlijk een soort partnership in kunnen spelen. Aan de ene kant heb je, als de logistieke proces gewoon zo loopt zoals het altijd gelopen is, blijven de partijen doen zoals ze altijd al hebben gedaan. En of het nou dwang is wat nodig is, of gewoon een verandering in bijvoorbeeld de afvaarten, ja, dat verandert gelijk hoe verschillende partijen in die logistiek tegen het proces aankijken en dus ook hoe dat proces georganiseerd wordt. De eerste klant is de winkel op de pier van Holwert. En die wordt versjoen wiels van het wachtje binnen op de boot. Dus leveranciers kiezen voor verschillende manieren om het eiland te bevoorraden. Sommigen gaan rechtstreeks vanuit hun eigen distributiecentrum op het land naar de ontvangers op het eiland en doen het hele logistieke proces zelf. Anderen kiezen ervoor om het af te leveren aan een hub op de landzijde en een logistieke dienstverlener de oversteek te laten maken en de aflevering. Anderen kiezen juist voor een hub op het eiland en leveren het daar af en gaan vanuit daar de logistieke dienstverlening op het eiland verzorgen. En sommigen hebben zelfs een hub aan beide kanten van het eiland. En verschillende leveranciers maken eigenlijk verschillende keuzes. Jeroen is net alleen nog chauffeur, maar zorgt er ook voor dat de relatie met de klant goed blijft. Ja, de relatie is heel belangrijk. Zowel vanuit de sales natuurlijk, maar zeker ook chauffeurs. Want wij noemen dat de ambassadeurs van het bedrijf. Zij komen veel vaker bij onze relaties dan dat wij dat komen. En daarom zijn zij wel heel belangrijk. Dat vind ik ook wel belangrijk. Weet je, dat extra service bieden aan de klant en dat ook zo makkelijk mogelijk maken. Ik zei, ze hebben het al druk zat, dus even dat beetje extra doen, zijn de klanten ook weer blij. Ja. Bij de boerderij in Ballum is de Sligro nog net voort of Bitfood zit voor de deur. Kijk, wij hebben onze keuken hier is boven. Dat gaat allemaal via een goederenlift naar boven. Dan is het belangrijk dat de chauffeur weet hoe dat werkt. Dat niet elke keer hoeft uit te leggen. We hebben ook goede afspraken. Hè? Dus de chauffeur zet ook de spullen goed in de koelcel, de vriescel. Dat is allemaal heel goed geregeld. Als je dat dan elke keer een andere chauffeur, dan zou je dat elke keer weer opnieuw moeten uitleggen. Erbij moeten wezen en noem maar op. En dat gaat nu eigenlijk heel soepel en vlot. Dus dit zijn typisch van die dingen waar ik denk, daar zit potentieel wel ruimte. Dus ik hoor wat een partij als Bitfood zegt. Het is voor ons belangrijk dat de klant ons ziet en dat wij daar zijn en dat wij de nieuwste producten kunnen aanbevelen en kunnen meedenken over het nieuwe menu. Helemaal logisch. En tegelijkertijd moet die persoon dan ook de vrachtwagen bedienen of kan dat een witte vrachtwagen zijn waarin ook met potentiële concurrenten of andere partijen toch gebundeld wordt geleverd. Zover is deze branche nog niet. Nee. Dat wij gaan samenwerken met onze grootste concurrenten. Dat zie ik nog niet zo snel gebeuren. Dan moet de nood echt hoog zijn. Dan moet de nood inderdaad hoog zijn. Er zijn hier 65 horecabedrijven en we willen het allemaal voor 11 uur hebben. Dat wordt wel heel erg moeilijk. Dus ja, daar krijg je weer dat probleem weer. Hè? Ja. We willen het allemaal voor de bepaalde tijd hebben. Ja, dan zou ik niet weten hoe je dat zou moeten doen. Ja, dan zou je ook weer daarin weer meerdere chauffeurs moeten hebben. Maar goed, de ene dag heb je natuurlijk wat meer dan de andere dag. Hè? Dus dat is ook weer een verschil. En waar de crux zit, is dat er verschillende actoren betrokken zijn in dat logistieke proces. En dat die soms een beetje langs elkaar heen werken. Dus onbedoeld kan de ontvanger eisen opleggen aan de leverancier. Waardoor het heel ingewikkeld wordt om met een hele volle truck naar de eilandzijde te gaan. En juist in die afspraken is best wel veel mogelijk om daar toch beter benutting van de ruimte te maken. Je moet hem ook even interviewen hoor. Ja? Ja. En hoe is het met jou? Goed. Ja? Jou ken de chauffeur wel, Jeroen? Oh ja, nou. We gaan gewoon door, net. Alleen joh. Die komt altijd even naar buiten toe en een praatje maken. We kunnen wel eens zeggen, ja, vroeger was alles beter. Maar ja, vroeger reden we hier met paard en koets door de straat. Ja, nou nu is het toch wel prettiger hoor, met een auto. Dus
Ja, natuurlijk, je kan altijd innoveren en weer noem maar op. Alleen ja, dat is een proces, daar moet je samen aan gaan werken. Ja. En daar zou best wel oplossingen voor kunnen zijn. Hoe je het ook wel of keert, uiteindelijk gaan we naar een zero-emissie toe. Dus ja, je zult moeten blijven ontwikkelen. Je zult moeten meegaan in elektrisch vervoer bijvoorbeeld. En ja, je hebt natuurlijk ook nog wel andere alternatieven, zoals waterstof. Alleen ja, een waterstofvrachtwagen is gewoon verschrikkelijk duur in aanschaf. Dus, Tegelijkertijd zie je dus ook dat op het moment dat er een noodzaak ontstaat, bijvoorbeeld zoals je net schetste over de minder ruimte op de boot, omdat er minder afvaarten zijn, ja, dan is de logistieke sector ook wel weer zo innovatief om daar dan wel met zo'n samenwerking uit te komen. Jeroen is klaar met de route en het is wachten op de boord van Fjouweroeren, want daar had Bitvoet op inskreun. Hoop je dat er misschien jeder mee kan om kwartier vertreien.